We zijn vandaag te gast bij Najaden on Wheels. En dan hebben we het over rolstoelhandbal. De bal eigenlijk omhoog. Dan mag je even je duim nog naar beneden draaien en echt arm strekken. Wat is het verschil met het gewone handbal? Wat is het verschil? Er is geen verschil. Ja, je bent met als in een, op je voeten ben je wat mobieler als met je stoel. Je kan met je stoel niet zijwaarts bewegen, dat kan met handbal wel. Ik denk dat dat het grootste verschil is. Moet je ook meer nadenken, want je moet wel je wieler ook ronddraaien en zo. Nou ja, wat het lastige is, is dat je je handen gebruikt om een bal te vangen en te gooien. Maar ook nodig hebt om te rijden en te remmen. Waarom doe je eigenlijk rolstoelhandbal? Ik was zelf op zoek naar een sport. Ik ben zelf minder valide inmiddels. En had zoiets van, ja, ik wil wel weer graag wat gaan doen. En nou, toen kwam ik eigenlijk via Google op Najaden dat zij rolstoelhandbal aanbieden. En toen dacht ik, waarom niet? Ik ga het proberen. En dat is nu een week of 8 geleden, denk ik. Je bent gewoon handballer en nu zit je in de rolstoel. Ja, nu zit ik in de rolstoel. Gewoon omdat ik het team gewoon wil stimuleren om ook een wedstrijd te kunnen spelen. En ja, ik doe niet zo lang handbal. Ik wil gewoon heel graag dat wij handbal spelen in de rolstoel. En niet rolstoel handbal, maar handbal in de rolstoel. Wat is het verschil? Dat het gewoon handbal is. En dat die rolstoel eigenlijk gewoon de schoenen zijn waar je normaal op loopt. Ja, het is ontzettend leuk. Het is leerzaam, het is vermoeiend, maar ook echt heel leuk. En ook al heb ik heel veel last van vermoeidheid zelf, als ik thuis kom, dan stuiter ik het hele huis door. Dus het is alleen maar goed. Maar jullie spelen ook wedstrijden met Oranje, toch? Ja. Ja. Ik ben hier vandaag niet als bondscoach, maar gewoon als medetrainer. En om kennisoverdracht te doen. Want als je kennisoverdracht gaat doen, dan ga je ook de olievlek vergroten en verspreiden. En ja, dat is de enige manier, denk ik, om het niveau omhoog te krijgen. En waarom doe je eigenlijk mee? Omdat ik het gewoon heel erg leuk vind. Ja, gewoon leuk samen zijn met de mensen, met het rolstoelhandbal. Gewoon echt perfect. Gewoon heel erg leuk. En wat probeer je ze vandaag te leren? Ik denk dat we vandaag getracht hebben ze wat rolstoelvaardigheid bij te brengen. En wat bewustwording van vangen en gooien. En wat die stoel reageert op jou. Als jij met je lijf draait en beweegt, dat je stoel meegaat. En dat je, ja, zo. De basis. Almere Lokaal, de sporter in beeld.